Aan de vooravond van de start van de Tour de France alle aandacht voor de wielerhelden van weleer. Beelden uit 1958, toen de Tour de France gedurende 10 kilometer door Zeeland trok. Voorafgegaan door de reclamekaravaan is die 27 juni het peloton bij Ede de grens overgekomen. Bij Sint-Anna-ter-Muiden duiken ze België weer in. In het in tweeën gebroken peloton onder meer Louison Bobet, André Darrigade en Federico Bahamontes, de adelaar van Toledo. En onze eigen Gerrit Voorting, die dag in Duinkerken de etappe op zijn naam zal schrijven. De Tour de France. Alle reden om uitgebreid stil te staan bij het Zeeuws wielerverleden. En wat een verleden! Ieder zichzelf respecterend dorp of stad heeft ooit een eigen ronde gehad. Hier beelden van het Kroonwijkparcours. De ronde van Oostburg in 1967. Het is Wim Dubois die hier met de bloemen er vandoor gaat. Uit diezelfde tijd wedstrijdbeelden uit Groede. Het is 1965. Een wedstrijd voor nieuwelingen. In het wielrennen heb je profs, de beroepsrenners, de amateurs, maar ook nieuwelingen. Dat zijn jongeren van 17 en 18 jaar. Na het rijden van de nodige rondjes door en om het dorp is het Sjaak Beun uit Biervliet die als eerste hier over de streep zal gaan. Als we dan toch in Zeeuws-Vlaanderen zijn, nemen we in 1967 een kijkje in Terneuzen. De deelnemers aan de omloop van Zeeuws-Vlaanderen worden bevoorraad. Als je als toeschouwer de renners echt wil zien, moet je zorgen dat je bij de start aanwezig bent. Dat is meestal de plek en het moment voor een plaatje en een praatje. Daar Kees Rentmeester uit Overzande. Halverwege de jaren 60 een verdienstelijk amateur die landelijk naam maakt. Later zal hij overstappen naar de professionals, waar hij ook van zich zal laten horen. Hier beelden van hem in 1964. Bij Kampenland hebben ze een crossparcours uitgezet. Daarop zijn ze vooral in de winter te vinden, als er op de wegen meestal niet te fietsen valt. Ook in de buurt van 's Heerenhoek doen ze halverwege de jaren 60 aan veldrijden. Een onderdeel van het wielrennen dat in Zeeland nooit echt van de grond is gekomen. Daar noem ik wat, 's Heerenhoek. Vanaf de jaren 60 bijna het wielermekka van Zeeland. Opname uit 1966. Code Vrieze gaat hier voor de winst en Kees Rentmeester wordt tweede. De bloemen die worden gegeven door Katie Hagen uit Tolen. Ze maakt dat jaar naam als Nederlands kampioen. Speaker Wim Hendricks zorgt voor nog meer kussen. Hij haalt Belle Hagen erbij, die eveneens op de fiets van zich doet spreken. Die ronde van 's Heerenhoek, of zoals u wil, de regenboogkoers, die zal in 1980 tussen de 15.000 en 20.000 bezoekers trekken. Zonder meer te danken aan dorpsgenoot Jan Raas, links. In 1979 is hij wereldkampioen, vandaar die regenboogtrui. Hij vertelt hier over de verrichtingen van zijn rallyploeg en over zijn ploeggenoot Joop Zoetemelk. Die wint dat jaar de Tour de France. Nou, dan ben je wat. Dan mag je voor het begin van de wedstrijd een ererondje over het parcours maken. En daar de tol van de roem. Iedereen wil wat van je. Helemaal rechts komt Kees Priem in beeld. Dat jaar de winnaar van de 10e etappe in de Tour de France. Achterop ploeggenoot Bert Oosterbos. Kloosterzande 1978. In de gouden jaren van dat Zeeuwse wielrennen organiseren ze hier jaarlijks op de zaterdag voor Pinkster de internationale ronde van Kloosterzande. Er zijn zo'n 10.000 betalende toeschouwers op afgekomen. Met al dat geld in kas kan de organisatie aantrekkelijke startgelden op tafel leggen en leuke prijzen in het vooruitzicht stellen. Een mechanisme waarmee klinkende namen naar allerlei parcoursen worden gelokt. Lange schaduwen van de bomen, een laagstaande zon. De renners rijden hier een zogenaamd avondcriterium. Sprinter Theo Smit, Bert Oosterbos, Gerry Kneteman, Johan van der Velde zijn hier allemaal van de partij.
En van eigen bodem zitten Kees Bal erbij, Jan Raas, Kees Priem en Twan van de Bunder. Ze moeten voortmaken. Het wordt steeds donkerder. Graag wil filmer Code Kam de finish nog meenemen. Op kop Twan de Bunder op jacht naar de ontsnapte Belg Michel Pollentier en medevluchter Jan Raas. Na ettelijke rondjes rond de kerk komt het eind in zicht. Het tempo van het jagende peloton wordt opgeschroefd, maar tevergeefs. In het donker is het Turbo Jan Raas die zijn zoveelste overwinning zal boeken. Filmer Code Kam weet hem nog net vast te leggen. De winnaar op weg naar de speaker, Jan Raas. De man die het Zeeuws wielrennen een werelds aanzien heeft verschaft.